Hugo, jouw verhaal van de match. Het geloof zat er echt wel in. Daarvoor en dan komen we nog op voorsprong. Na een paar moeilijke minuten waar het publiek erachter zat in de eerste helft, komen we goed in ons spel. Scoren we ook de 0-1 en dan zitten we echt goed in de wedstrijd. Maar spijtig genoeg krijgen we die tegel op stilstaande fase die vermeden kan worden. En dan komt het publiek erachter staan en komen we straks uit de kleedkamer. Een paar minuten tijd in de tweede helft was het match gespeeld. Inderdaad, tweede helft. Dan ging het ineens wel snel, hè? Ja, het ging heel snel. We weten dat we tegen zulke teams niks mogen weggeven en dan geven we het wel een beetje weg. En dan zie je dat er twijfel kruipt in de ploeg, dat we niet meer de match in handen kunnen krijgen. En dan gaan ze erop en erover. Het eindigt in de kwartfinales, maar goed. Dit was natuurlijk wel ook een heel sterke tegenstander, de beste wellicht in het toernooi nog. Kun je ermee leven al bij al of vind je het toch moeilijk? Momenteel nog moeilijk. De teleurstelling is groot, want ik zeg het persoonlijk, zat het geloof er echt wel in voor de match. En zeker na... Nou, het wedstrijd verloopt in de eerste helft en dan komen we terug in de tweede helft met goede bedoelingen en dan zakt het in elkaar. Hoe was het om dan toch een mooi moment eruit te kiezen om te scoren voor de eigen fans die hier talrijk waren, die zich ook echt laten horen hebben? Ja, ze waren fantastisch. Het was mooi om een doelpunt te kunnen geven, maar ik had het liever de kwalificatie gegeven. Begrijp ik. Op naar zondag nu, want dat is ook een hele belangrijke. Ja, inderdaad. We kunnen ons geen misstap veroorloven. Zeker thuis niet voor onze eigen supporters. En we gaan er alles aan doen om die kwalificatie in play-off 1 af te dwingen. Dankjewel. Succes zondag.